Snip, Snap, Snoren. Een verhaal geschreven en verteld door Jan de Jong. Een aaskebak. Nou, even goud oppassen. Voorzichtig schoefelt Wilm met 2 handen bij meulaas. Kist hij ook naans vasthouden in zo'n kerktoren. En ook nog geen leun aan trap. Hoere, glidde hoost van een tree. Allemaal zaad van de al tufstein vanzelf. Stapke voor stapke loopt de treden omhoog. Nog een paar meter, dan is het bigaam geworden. Door liggen een stuk of wat planken, worden net op stonken. Wat ook een hoogte. Het haard bonkt om in hals. Dit valt nooit touw. Toren beweegt. En male wind siddelt om kop als hij hem lote boom op plank staat. Foei, hij is glad achter de poest. Als oom wat op regel is, kijkt de ijs goud om touw. Jo kerel, doorzitten. Een kadoel. Stief in houk voor het kroop. Als ze door moet pieken. Hij schoft met hand op taast naar halfvaast bij meulaas. Planken kroken en 4 maal deur. Knijden bibben om de van. En al mouden erom denken naar om deel te kijken. Bij een van gaam goorten bleef de staan. Oel op zijn nust kijkt om vergrijld aan. Hier had hij nou jaren van droomd. Een aai van kadoel. Die haren nog nooit bij zien verzamelen van meer dan 200 jaar. Allemaal van verschillende vogels. En door liggen ze. Hij kent zijn. Om reden al waar omhoog komt. Maar hou nou. Zo het liekt, kan de nust net bereiken. Hij schof fouten nog maar eens wat naar voren. Met een hand leunde aan muur en met ander rekte richting nust. Oel blast en zet 4 net in. Hij kan er net nooit bij. Nog maar een paar stappen. Harregat, wat beweegt hij toren toch? Met een lurk beetje vooroverbogen moet lukken. Zijn haat glit bij meulaas over raad van het galmgat richting nust. Al oel blast, gaat op achterpoten staan en bocht langzaam weer over. Den neem een room. Bats! Met hand naar kop stapte achteruit. Als een bakstein valde om deel. Zijn arms griepen wild om touw. Oom wordt hem afsneden en het leven vlucht als een film aan hem voorbij. Hij brult. Jaantje! Onderwegs slaagt de met kop aansting aan en is even een schapenpien. Den smakte op flauwer en is duister. Wilm, wat is er? Wat hest? Jaantje zit stievoet in beer. Zij schutkopt, slaagt bijna aan de andere kant ten oost en loopt er op touw. Wilm trekt hem voorzichtig op aan raad van beer. Met de andere hand houdt de kop vast. Jaantje zet nachtkastje in tenen en weer op stee. En zuikt stukken van brul binnenkander en pakt wekketje van flauwer. Dat kost weer dik centen. Die bril in 3 helften. Maar goud dat gebed op de aanrecht staat. Wat heeft vanuit allemaal met die geberk? Gaat weer wat? Wilm zegt niks en strampelt naar douche. Wat een smak. In spiegel zit de dikke boel aan kop. In het oog zit nou al dicht. Het al lief doet hem zeer. Hij is misselijk en doezel. Een loter zet een bak naast bij voor het spijden en kropt hem maar weer in. Een koud washandje op kop. Wat nou, buurman? Buurvrouw hangt was op lien en zegt wil maken. Het heeft er nogal hier gewoon uit. Zij kijkt naar zijn bril, die op 2 steden aan kan de bakt is met leuke plast en wist op zijn dicht oog. Ik kom net bij dokter voort,
een heel zware hazen schudden. Het oog is nog afwachten of er ooit weer licht in komt. Ik kroep eerst weer op nust. Hoe kreeg je dat in vredesnaam wel uit voeten, kan? Wilm kijkt even om het touw en flustert. Vertel me nooit wieder. Vrouw, naaskebak. Meer hang de schouders, loopt de gauw in huis. Buurvrouw is rittersloop en komt er nooit overhoed. Als zij wat later om boodschap in winkel loopt, zich zijn dochter van Wilm en Jaantje en trekt haar naar mouw. Geeske, ik moet die toch wat zeggen. Het komt nooit goud met die pa en moeke. Vannacht hoorden we die pa brullen en jousten. Het hele blok moet hem wel huur hebben. Wie was hem de maal van en wist nooit waarof hij down moest. In Roden. Hij kwam vanmorgen weer om van dokter. Bril in stukken op kop. Een vreselijke zware hersenschudden en het oog is nog maar afwachten. Hij kende wel eens blind aan weten. Eerst wilde niks zeggen hoe of het komen was, maar hij had me in vertrouwen verteld. Die moeke mishandelde hem. Geeske het mond leus en greep voor haar telefoon uit buis. Matje, moest eens luisteren. Het gaat nooit goud met pa en moeke. Moeke mishandelt pa. Ja, buurvrouw vertelt me het net. Hij ligt daar al bij haar beer. Heel kopstukkend in het licht uit een oog kwijt. Dit komt nooit goud. Kom vanop, denk zo nu maar bij mij. En ik bel Pieter en Jan ook nog wel. Dit kan zo nooit. Ik zei die vanop wel. Ik kom weer wat bij. Wilm legt ooms mes in bad en neemt nog een slok melk. Foei kerel, was me dat schrik. Hoe kwam dat wel uit? Jaantje kijkt op mijn schouder aan. Zij moet even lagen. Of zaten zij die echt enorm, jong? Nee, geen idee. Hast u mijn zetje hebben? Ja hoor, nou krijgen we dat. Zal ik schuld hebben? Jaantje begint tol voor me af te roem. Wilm, ga er in zijn makkelijke stal zitten. Ik wil nog even nice van zo'n muur zijn en dan kroep ik eerst maar weer een beer. Heerlijk, Wilm, moest eens kijken. Jaantje wist nu boeten. Heel familie, ja. Wie bent toch nooit zoveel jaar trouwd? En is ook geen jorg. Zwiegt, kom jongens en wichter in kamer en kijkt met grote ogen naar haar pa. Valt neer een zachte stilte. Onje van Wichter begint te snoepen en pakt een busdoekje. Ik, als oudste, zal het woord wat doen, nam ze ons allemaal. Pieter keek zijn moeke aan en wist op zijn pa. Nou ben wie wel toezoet, maar dit kind vanzelf nooit. Wilm komt langzaam uit stal. Ik moet eerst op beer, jongens hoor. Nou jas de maar bij en proot gerust verder met een kander.